En dit is de dikke billenboom. De dikke billenboom. Dit is de dikke billenboom. Dit is een beuk. En ook deze beuk schat ik op zo'n 150 jaar oud. En dit heet een warrelknoest. Hieronder hangt weer zo'n hele grote zwam. En er zitten allemaal beestjes in. En hier groeit de schors er nog mooi overheen. Maar hier zie je echt de binnenkant van de boom. Het is eigenlijk haast een soort kunstwerkje. Als je aan de herfst denkt, dan denk je natuurlijk aan paddenstoelen. En één daarvan die is echt super mooi, dat is de porseleinzwam. Zeg nou zelf, dit lijkt toch echt op een porseleinen kopje. Mijn tip is aan iedereen om een spiegeltje mee te nemen. Met dat spiegeltje kan je heel mooi de onderkant bekijken. Zie je dat? Ja. Dat is de tonderzwam. We kloppen er even op. Het ding is keihard. Dat is keihard. Deze zwam vreet deze boom op. Als je goed kijkt en luistert, dan is er ontzettend veel te beleven in het bos. En hoe heerlijk is het als je na een lekkere boswandeling met een rozig hoofd bij het vuurtje met een kopje thee kan gaan zitten.